Heerenveen gaat alle wedstrijden winnen. Nummer 4. Winnen en goede opstelling en winnen. Heerenveen wordt kampioen. Ja. 60. Ja. Ze gaan prachtig spelen, maar tronsolied en ze worden vierde. Heel goed. Nou, winnen! Zo. Ik ben Renke en ik denk dat het een heel seizoen werd goed. Goed, Sjen. Goeie. Pakken, beppen, mem, hoi. Ranjits gaat weg. Zulke? Omdat het een hele goede club omdat het een hele goede club is. Heerenveen zegt hem op. Wat hou je van de Champions League? Wil je draaien? Goed, nice. Kampioen worden. Ze worden denk ik. Hallo. Hallo, Heerenveen. Dit hier, die Heerenveen, die wil trainen. Hallo, Vera. De keeper weet ik wel. Ja, van de bus. Het is veel goeds van Heerenveen. PSV wordt kampioen. PSV? Heerenveen gaat winnen. Heerenveen het eerste. Heerenveen gaat winnen, ze zijn de beste. Heerenveen gaat winnen. Hallo, Heerenveen is de beste club ter wereld. En ik ben jullie. Wij wensen Heerenveen een geweldig seizoen. Succes! Friesland Bobba. Hallo. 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 Heerenveen wordt nummer 2. Ik hoop dat Heerenveen lekker de eerste wordt. Ik hoop dat Heerenveen lekker de eerste wordt. Ze worden vijfde. Zeker nodig. Heerenveen